Hartstikke druk nou even. En natuurlijk, het is wat oerware zomer. Dus het is voor de jongens ook al even wat lastiger. Het is weer, het is koud. Maar goed, hetzelfde als oorjaren voor de corona. Een heel soort drukte. Feestmaand december betjut na 2 jaar weinig actie voor tentenbouwer Van Kammen. Dit hier weer onpoortje. Waar gaat je man krijgt op dit moment het meeste heen? Nou, eigenlijk van alles en nog wat. We hadden een licentie van 4 bedrijven van het karbidploeg. We hadden een tent in Schildwolde te staan en die staat eigenlijk de hele maand december. Daar hadden we van al je evenementen in kerstmarkten en oud- en nijfeest. Dan wat, daar staat altijd een grote tent. Even zien, wat hebben we meer? Ja, Nijewier, daar hadden we wat vlierbedekking, gebruiken ze dan bij het karbid zitten. En ja, van allerhande zaken hebben we eigenlijk maar ordenen, ja. De drukte is te behappen voor het bedrijf, maar na je werknemers vinden is, liek als bij elk bedrijf, nog net zo makkelijk. Een soort bedrijven in de tentenverhier en catering binnen stappen als halveert. Daardoor komen er heel tijd meer naar je klanten bij Van Kammen. Dat binnen intussen zo'n op het zien. Laatst zien we toevallig iemand die moest 20 ponden huren. En die zit in Amsterdam, dus ja, die komt bij u als ze 20 ponden huren kan. Dus ja, er is een heel veel onhoorn, zeg maar, in evenementenloon. Bij u is het nu eigenlijk al drukker dan dat het normaal in februari is, zeg maar. We hadden nu al, ik denk, Peerske, Pinkster, die denkt zit al vol. Dus ja, dan wie dat net zo. En dan gaat het in februari, maart, dan gaat het los. En dan begaan wij al dingen in de boeken te zetten weer. Maar een heel veel dingen zit nu al vol.